Mijn vader werkte bij een schoolboekenuitgeverij, Noordhof. Die is gefuseerd met de firma Wolters. Ja, in Groningen, hè? In Groningen. En op een gegeven ogenblik ging het bedrijf verhuizen naar een industrieterrein. Buiten de stad. En moesten de oude panden worden opgeruimd. En daarbij is dit schilderij samen met een aantal andere werken in een vuilcontainer terechtgekomen. Dat meent u niet? Jazeker. Echt waar? En mijn vader zag het en die heeft gevraagd of hij het mee mocht nemen. Ja. En dat mocht. En dat mocht. Dus toch alleen maar, deze of is toch die, maar oude rotzooi. Heeft hij die andere ook meegenomen? Heeft die andere ook meegenomen. Oh, en die hangen ook bij u? Of? En die hangen ook bij mij. Wat leuk. Ja. Paul, wat vind je van dit verhaal? Het is een ongelooflijk verhaal. Zeker als we ons realiseren wie de kunstenaar is. Ja. Dan denk je, dat gooi je toch niet zomaar weg. Ik heb zitten denken, zou dat kunnen komen omdat het op karton geschilderd is? Want is ik neem karton? Aan dat er... Ja, het is karton. Maar het is echt een olieverfschilderij van Hendrik Jan Wolter. Geboren in 1873 in Amsterdam. Carrière gemaakt. En zodanig carrière gemaakt dat hij op een gegeven moment hoogleraar werd aan de Rijksacademie in Amsterdam. Mm. Dat is toch een belangrijke positie. Ja. En zijn manier van schilderen is eigenlijk een beetje on-Nederlands. Hij heeft gereisd, hij had de mogelijkheid om te reizen. Dat lichte van met name het Franse landschap, dat heeft hij heel duidelijk opgepikt. Ja. Ja, het is fris. Het is... En het zijn natuurlijk. Het doet mij, moet ik eerlijk zeggen, ook als je Groningen zegt, toch ook een beetje aan de ploeg denken. Ja, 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 natuurlijk. Het soort landschap met de hooischelven en zo. Het... Heeft deze stroming een naam? Met dat... Nou ja, dit is impressionistisch, maar ik zou dit luministisch noemen. Het licht speelde hier een belangrijke rol. En zodanig dat je bijvoorbeeld, zoals je hier ziet, de schaduwen. Een schaduw denk je dat donker is of zwart is. Maar deze schilders die maakten een schaduw paars of blauw. Wanneer heeft hij het gemaakt? Weet je? Ik denk dat dit gemaakt is in de jaren 20. Ja. Toen was dat vooruitstrevend. En toen was dat vooruitstrevend. Heeft hij deze stijl altijd volgehouden in zijn leven? Ja, dit is echt wel de stijl waarin je ogenblikkelijk Wolter zou kunnen herkennen. Ja. Enig idee waarom Wolters Noordhof dit schilderij had en vervolgens weer weggooit? Ja, dat is natuurlijk het hele bijzondere aan het verhaal wat meneer vertelt. Is, want dat brengt je dan ook dat je eens gaat kijken. En waar kom je dan achter? Dat Wolters Noordhof was natuurlijk een uitgever van schoolboeken, schoolprenten. En van dit schilderij is een plaat gemaakt, een schoolplaat die vroeger in de lagere school klas hing. Die in de klas hing met die ijzeren hoekjes eromheen of aan zo'n houten rol. Oh, yeah. En daar heeft Wolters Noordhof series van gemaakt. En ik denk dat ze kunstenaars opdracht hebben gegeven om die uit te voeren. Dus hij heeft waarschijnlijk in opdracht dit gemaakt. Hij heeft het afgeleverd daar. Dat denk ik, ja. Ze zijn het vervolgens gaan drukken als schoolplaat. Ja. En op een gegeven moment dachten ze, nou, misschien gedrukt. Klaar. Klaar, ja. Misschien ook dat het daarom op karton is geschilderd. Dat het op die manier makkelijker te reproduceren was voor Noordhof. Dat weet ik niet. Want het is uitzonderlijk dat een dergelijk schilderij van dit formaat... dat zou je... Ik ken eigenlijk geen andere schilderijen van Wolter zo op karton. Ja, een klein schetsje misschien. Maar dit formaat zou normaal gesproken op doek geschilderd zijn. Ja. Wat schilderde hij vooral? Waar was hij goed in? Havens, vissershaventjes in Bretagne. De vissershaven van Polperro in Zuidwest-Engeland heeft hij talloze malen geschilderd. Dat is echt zijn onderwerp. Dus een landschap als dit past helemaal in zijn stijl. Ja. Stel nou dat de toenmalige directie van Wolters Noordhof zit te kijken. Dames en heren, let u allemaal even op. Wat hebben ze in de container gegooid? Nou ja, als je een schilderij als dit tegenkomt, dan ja, iets van 16.000 euro... denk ik dat je al heel gauw kwijt bent. Zo. Dus dat is eigenlijk in de container gegooid. Ja. U wordt er stil van. Ja, dit is wel een bedrag waar ik nog even voor achter mijn oren moet krabben. Het was een bijzondere ervaring. En het verbaast mij dat de mensen zo ongelooflijk veel weten. Ja. Want je komt toch met een artikel wat ze nog niet gezien hebben. Zeker niet van u. En zeker niet, ja. En zeker niet van ons. Maar het was leuk. Goed zo. Oké. Okay. Bedankt. Dank je wel. En wat leuk is, voor wat oudere kinderen is er een andere vorm van een zuiver.